Walking voetbal, je weet inmiddels wat het is. Het voetballen voor 60-plussers. Rennen mogen ze niet en er is begeleiding van een heel medisch team. Bij het walking voetbal in Remun, daar kunnen ze nog wat spelers gebruiken. Het walking voetbal in Midden-Limburg kende een flitsende start. Toch blijkt er voor veel mensen die 60-plussers zijn nog een drempel te zijn om weer te gaan voetballen. Veel mensen denken dat het toch een te grote inspanning is. Dat valt echter hartstikke met. Het is vooral een heel plezierige activiteit, zeggen de deelnemers. Het is vooral een sociale aangelegenheid geworden. Je leert nu je mensen kennen. Maar de achtergrond blijft voor iedereen hetzelfde. Dus dat ze een gevoel hebben met het voetbal. Ze komen ook meestal met een voetbalverleden naar het walking voetbal toe. En vinden daar hun plezier in. Elke dinsdagochtend zijn ze hier te vinden op het sportpark van SCH. En de eerste dinsdag van de maand gaan de walking voetballers naar het veld van SVC 2000. Juist de dinsdagochtend is interessant voor mensen die geen fulltime baan meer hebben. En dat pensionado's nog best een belke kunnen trappen, dat blijkt ook wel. Als je zich bedenkt hoeveel mensen dat vroeger gevoetbald hebben en die dat nog best goed zouden kennen, is het eigenlijk vreemd dat niet elke voetbalclub in Midden-Limburg een walking voetbalteam heeft. Ik denk dat allereerst het plezier voorop moet staan. Dat zie ze ook steeds weer terug, ondanks dat er wel eens wat prikkelingen zijn. Maar degene met een voetbalverleden die kan zich toch niet onttrekken aan het feit dat er steeds opnieuw weer dingen boven bij hem komen die met voetbal te maken hebben. En dat blijft er voor alle eeuwigheid in zitten. Ja, Mechelen is erg gezellig. Dus als je nu in de leeftijdscategorie zit en misschien heb je vroeger wel gevoetbald, maar dat hoeft niet eens. Als je gewoon een leuke sportstuk dat je op eigen leeftijd nog kunt doen, dan geef ik op en lopen ze een keer binnen op het sportpark in SCH. Om 11 uur op dinsdag, dan zijn ze daar aan het voetballen. En de eerste dinsdag van de maand, dan zijn ze bij SVC 2000 Sportpark de Weijer in Maasneel. Ga daar kijken en meld aan. Het walking voetbal in Remun.